Hey zien, de winnaars van 2020. Alaaf Airlines. Containers gewoon niet drijven op de oceaan. In Polonaise doet China gans op Limburg aan. Voor winkelkerkjes schrijnweren bestild. En dan zien we weg 10 weken afgetild. Is de jesje niet te klein of de petticoat te bied? Kunt de brugje of de hoort nog wel op tiet? De vraag is, kunnen wij gaan houden op die kist? Of hebben wij de boertje mis? Duit Express. Weken wachten in de stress. Want kunt hij Ali niet? Is vastelovend niet compleet. Duit Express. Het duurt nogal een week of 6. Kunt alles vinden voor die dagen. Is het geduld met het geklaagd, dan geven we Ali een medaille. Is vastelovend gans geslaagd. De pleitjes op die site heeft dubbel die gecheckt. De kleur is goed en het patroon dat liep perfect. Met een wies naar zo'n de koers terug geen moord. Zelfs de centimeter wit zich geen rood. Toch met opbegonnen fooi de bestellingen gefixt. Met geen centje meer bij Ali kost het niks. De vraag is weer als winsten worden gemaakt. Of zien we bij de buurt gepakt? Duit Express. Weken wachten in de stress. Want kunt hij Ali niet? Is vastelovend niet compleet. Duit Express. Het duurt nou al een week of 6. Kunt alles vinden voor die dagen. Is het geduld met het geklaagd, dan geven we Ali een medaille. Is vastelovend gans geslaagd. Friedrich Bergegeit de bel, dit kan de rood van Os NL. Met het goed gedrukt pakket, wordt de 4 dagen super vet. We zien gered. Duit Express. Weken wachten in de stress. Want kunt hij Ali niet? Is vastelovend niet compleet. Duit Express. Het duurde wel een week of 6. De buit is binnen voor die dagen. Is geduld met het geraakt. Nou geven we Ali een medaille. Is vastelovend gans geslaagd. Nou geven we